ze dag werken en nou zit hij hier, zo zwaar als een veer. Gisteren heeft hij nog tot 3 uur gezeten. Je ziet een jas, die is hij vergeten. Shit, shit, shit. En dan is het hier altijd druk. Ja, dat is even mooi. Lieve mensen, beste supporters, grote vrienden van me allemaal. Mag u allen namens onze hoofdsponsor KLG Europe, rugsponsor Medizana, mouwsponsor FBA Professionals, balsponsor Opvion Hypotheek en onze exclusieve partners, Brandbier, Wijkervesten, Vagero, Payroll, Limburg.nl, Robbie, Roda Midden in de Maatschappij, Wiertschapsvrij, u danken voor uw geweldige steun. Onder het motto de aanhouder wint is het toch nog gelukt. Hartstikke bedankt voor je komst op het Parkstad Limburg Stadion. En vergeet niet, aanstaande zondag, volgende week dus om 2:30 in Arnhem. Zorg dat we er massaal naartoe gaan. Massaal. Er wordt een supportersreis georganiseerd. En zorg dat u erbij bent. Kijk gewoon even op de site en alles komt goed. Mag u van